Onderwerp: Instelling Commissie voor Herbenoeming Luchthaven Sint-Eustatius. Besluit tot de instelling van een commissie die de gemeenschap van Sint-Eustatius betrekt via verschillende media, social media, centraal dialoogscholen om een nieuwe naam te kiezen die goedgekeurd zal worden door de bevolking van Sint-Eustatius. Punt 2. Dat de genoemde commissie zal bestaan uit 7 leden, waaronder 2 leden van de Eilandsraad van Sint-Eustatius, een expert binnen het vakgebied, voorgesteld door het bestuurscollege, een lokale historicus en 3 leden uit de bevolking van Sint-Eustatius. Aangestelde personen van deze commissie: Clyde van Putten, Eilandsraad lid; Frini Spanner, Eilandsraad lid; Vijal Ujagir, expert in vakgebied; Misha Spanner, lokale historicus; Xiomara Valentina, bevolking; Makiba Mitchell, bevolking; Ricardo Fortin, bevolking. Punt 3. Dat een eilandsraadlid de voorzitter zal zijn van genoemde commissie. Punt 4. Dat de heer Clyde van Putten als eilandraadlid wordt benoemd als voorzitter van de commissie. Dat de commissie haar werk zal verrichten op vrijwillige basis voor de duur van 3 maanden na ingang van het besluit. Punt 6. Dat de commissie periodiek gedurende het proces voortgang rapportages zal indienen aan de centrale commissie. Punt 7. Dat de commissie de voorgestelde nieuwe naam van de luchthaven zal indienen via een rapport en zal presenteren aan de leden van de centrale commissie in de vergadering van de eerstvolgende centrale commissie in de tweede helft van het jaar 2022. Aldus besloten in de openbare vergadering van 19 mei 2022, de Eilandsraad, ondertekend door de tweede plaatsvervangend griffier Melissa Robin Spanner en de voorzitter M.A.U. Francis.